Yo mensen van het internet, welkom bij deze video jongens. Super dope dat je op deze video hebt geklikt natuurlijk, daar wil ik je alvast heel erg voor bedanken. Maar zoals je aan de titel kon zien, is dit niet zomaar een video. Dit is namelijk even een bedank video voor mijn kijkers, mijn abonnees. Super awesome jongens, dat wil ik alvast zeggen, het is echt awesome. Je hebt het ook al aan de titel gezien, we hebben de 10.000 abonnees gehaald jongens. Het is nog steeds... niet te geloven, natuurlijk als jongetje 4 jaar geleden, toen ik begon met mijn kanaal, maakte gewoon gameplays met onze iPhone 4 van Black Ops 2. Gewoon quizscope battles, gewoon helemaal de shit was dat toen. Ik had de piepstem van hier tot Tokyo. Ik wil niet zeggen dat mijn stem nu al helemaal very laag is, zou ik maar zeggen. Maar het is gewoon zo vet dat je die verandering gewoon kan zien. Dat het gewoon... Het is echt uit iets niets, wat gewoon met 2 subs begon, naar iets met 10.000 abonnees, wat het nu is natuurlijk. Holy shit. En het heeft natuurlijk een lange tijd gekost natuurlijk om dit te bereiken. 10.000 abonnees is heel veel mensen. Dat is echt heel veel mensen. En ik heb vroeger best wel moeilijke tijden gehad. Toen had ik het kanaal natuurlijk ook. Ik was 4 jaar geleden, dus toen was ik rond, was ik 11, 10, zoiets al te zijn geweest. En ja... Ik heb best wel een pittige periode toen achter de rug. Ik heb 2 rechtszaken gehad en gewoon gedoe met mijn vader en school en alles kwam erbij kijken. Alles ging fout, zeg maar. En YouTube was de enige uitweg voor mij op dat moment. Ik kon toen gewoon mijn video's maken hoe ik ze zelf wou. Ik kon een keer beslissen over mijn leven wat ik wou doen. Een onderdeeltje van mijn leven dan. En dat kon ik toen at the moment niet. Alles werd voor me bepaald dingen die ik ook niet zou, zelf zou willen. En ik ben gewoon blij dat dat stukje gewoon in mijn leven is geweest. YouTube heeft voor mij heel veel betekend. En dat weten heel veel van jullie niet. Dus ja, ik zie ook natuurlijk zijn er zoveel nieuwe mensen bijgekomen die dat gewoon allemaal niet weten. Ik heb best wel shit vroeger meegemaakt. Dus ja, daarom. En YouTube was altijd gewoon een ding voor mij wat me hielp. En ja, dat is... Dat er zoveel mensen naar zijn gaan kijken is gewoon insane. Het is echt niet te geloven. Ik weet nog steeds niet wat ik moet zeggen. Maar ik wil jullie daar echt heel erg voor bedanken. En ja, het is natuurlijk ook een bedankvideo. Maar ik ga ook even wat aankondigen. Omdat wij de 10.000 abonneetjes hebben aangetikt. Natuurlijk de 10 met de 3 nullen erachter. Maar like, holy shit, dat is fucking groot getal. Ga ik ook natuurlijk specials doen. En dat ga ik even vertellen. Ik ben van plan om een 12 uur stream weer te gaan doen. Ik vind 24 net too much. Ik weet dat er vast wel mensen zijn die... Want ik heb best wel gekke kijkers tussen zitten die gewoon de hele stream kijken. Bijvoorbeeld als we een 12 uur stream doen, dat is ook de hele 12 uur stream te zijn. Maar een 24 uur stream heb ik ooit een keer gedaan. Toen had ik nog wel 100 abonnees of zo. Dus ja, dat kon ik ook eigenlijk persoonlijk verwachten van jou. Dat er niemand s'nachts gaat kijken. Maar ik vind het ook gewoon niet leuk om zo lang te gamen. Ik vind het leuk om... Ik game elke dag, maar wel met pauzes en gewoon normale tijden om naar bed te gaan. En daarom ga ik ook een 12 uur stream doen. Dan heb ik ook gewoon lol de hele stream lang. Energie genoeg, denk ik. En dan ga ik gewoon een hele leuke 12 uur stream ervan maken. Ik weet nog niet de datum. Dat komt puur omdat ik gewoon een goed weekend uit moet kiezen. Omdat ik nog 2 toetsen moet inhalen. Omdat ik in de toetsweek ziek was. Ik was 3 dagen ziek en dan net de dag in de toetsweek ook. Dus ja, ik dacht van eerst van, yo, ik ga het in de kerstvakantie doen. Maar toen dacht ik van, yo, de kerstvakantie duurt nog 6-7 weken of zo. Ja, dat gaat hem helaas niet worden. Dus dan ga ik gewoon maar een keer een goed weekend uitkiezen. Dat ik gewoon tijd genoeg heb, zeg maar, om te gaan streamen. En dat ga ik dan puur in het teken van de 10.000 abonnees special doen. En ja, ik had eigenlijk een parodie voorbereid met Sam. Het begon eigenlijk als een grap. En toen hebben we legit gewoon een tekst verzonnen. Maar op zich, als ik het zo naar terugkrijg, nee, dat gaat hem niet worden. Ik dacht van eerst, een parodie lijkt me wel leuk. Misschien dat er in de toekomst nog ooit iets komt van een parodie. Dat we ook gewoon, bijvoorbeeld stel dat we de 11.000, stel dat we dat halen. Dat ik dan nog gewoon even een parodietje maak. Want ik heb gewoon de tijd nu niet om zoiets voor te bereiden. We hadden het wel toen. Maar ja, toen ging opeens, wat zal het zijn, in een maandje hebben wij, wat zal het zijn, 2000 abonnees erbij gekregen. Of minder dan een maand, een halve maand. Nee, een maandje denk ik ongeveer. Dat ging echt super snel. En ja... Daarom had ik eigenlijk geen tijd om een special voor te bereiden. En een 12 uur stream vind ik sowieso altijd wel leuk. En jullie ook wel, want jullie zijn er met heel grote aantallen aanwezig. Dus ja, jullie vinden het ook op zich gewoon leuk om te zien. Dus ik dacht van, weet je, hè, ik vind het leuk om te doen. Jullie vinden het leuk om te kijken. Nou, hey, dan gaan we dat sowieso doen. Een 12 uur stream, dus in een weekend waarschijnlijk. Ik weet nog niet welke, daar hoor je vast wel een keer meer over. Zal ik wel een keer een update videootje erover maken. Dat komt helemaal goed. Voor de rest...
Ja, het is echt een gigantische troep. Het is nu ook even, ze denken, een paar uurtjes na de stream dat we de 10k aan hebben getikt. Het is echt niet normaal. Het is overal papier, overal drinken. Het is gewoon, ja, hier. Oh, hey, nice, ik heb een fles water. Oké, dat is mooi. maar ik wil ook nog even bij een paar mensen bedanken die mij gewoon heel veel hebben gesteund natuurlijk. En ook niet eens de bedoeling hebben om mee te steunen, maar die toch hebben gedaan natuurlijk. En bijvoorbeeld Jan. Jan is natuurlijk, Jaras, die kennen jullie vast wel. Als je die niet kent en je bent op mijn kanaal. Ja, je kent het vast wel. Jan is natuurlijk een YouTuber die al, wat zal zijn, 5 richting de 6 jaar aan YouTube doet. En dat is ook precies in de periode dat ik flink naar beneden zat. Ik was gewoon, ja, ik was depressief. Dat zeg ik gewoon eerlijk. Ik vond het gewoon, ik had nergens zin meer in. Ik dacht van allemaal, zoek het maar uit. En toch, Jan, ze lacht gewoon altijd. De plezier in zijn video's vond ik altijd gewoon geweldig om naar te kijken. Zijn livestreams natuurlijk ook. En ik genoot daar gewoon als klein jochie. En nu ben ik ik ben heel veel stuk groter. Geniet ik nog steeds van zijn video's en content. Het is nog steeds gewoon de shit. Ik zeg het je eerlijk, ik vind het nog steeds super dope om te kijken. Jan is natuurlijk, ja, hij heeft ook gewoon, het is mijn idool, bro. Ik zeg het je eerlijk, ik keek gewoon, ik kijk elke dag naar hem. Die vent is gewoon geweldig. En ja. En Jan heeft natuurlijk ook voor mij heel veel dingen gedaan, zoals gewoon met mij een video opgenomen. Gewoon, ik zie ook op zijn Twitter natuurlijk dat hij gewoon mij feliciteert, bijvoorbeeld nu de 10.000 abonnees. Dat vind ik echt, ja, dat is gewoon woordloos, zeg maar. Dat vind ik gewoon echt awesome en sick dat hij dat gewoon doet, weet je. Want het is toch gewoon, ja, het is gewoon dat er nog steeds dat soort gewoon aardige mensen natuurlijk steeds nog rondlopen. Is gewoon super awesome. En ja, daar wil ik Jan natuurlijk heel erg voor bedanken voor de support die hij zelf mij gewoon geeft. Want ja, dat is insane. Hij heeft ook gedoneerd vandaag in de livestream. Dus ja, het is echt sick. Het is echt sick wat Jan doet. Dus ja, zeker waar. Jan, bedankt daarvoor. Super sick, man. En ja, nog steeds wil ik even nog een paar mensen bedanken. Ik wil natuurlijk mijn familie bedanken die elke keer mijn gekrijs aan moet horen tijdens video's, livestreams of wat dan ook wat ik doe op YouTube. Want ja, ik ben nog best wel luidruchtig mens, zeg ik, tijdens gamen. En ja, ze steunen me natuurlijk ook gewoon vroeger en zo. En gewoon met YouTube zeggen gefeliciteerd. En ze doneren zelfs op mijn kanaal. Ik heb gezegd van, yo, doe dat niet, maar... Ja, hey, super sick in ieder geval dat ze het doen. Ik wil nog een paar mensen natuurlijk bedanken van mijn squad. Want die hebben natuurlijk, zonder hun heb ik gewoon saaie tijden. Dan was ik alleen geweest. Dus ik wil gewoon Jimmy, Jeffrey, Devlin, Melo die er sinds kort bij is gekomen. Super erg bedankt dat hij ook natuurlijk meedoet. Dat is super awesome gozer. Sam, Anko en nog veel awesome meer mensen, jongens. Super bedankt allemaal voor jullie support. Dat jullie gewoon met mij gamen, met mij omgaan gewoon. En dat jullie me gewoon helpen. En ik probeer jullie ook zoveel mogelijk te helpen natuurlijk. Ja, ze zijn natuurlijk ook bij mij thuis geweest natuurlijk. Jimmy, Jeffrey en Anko en Sam. En dat was echt sick. Gewoon dat je van YouTube en gamevrienden gewoon echte vrienden kan maken. Want we hebben gewoon elkaar in het echt ontmoet natuurlijk. Jimmy ken ik al bijna, wat zal het zijn. Als het nu 2018 wordt, al 6 jaar sinds Black Ops 2. En we hebben elkaar gewoon in het echt ontmoet. Gewoon door gamen. Dat is gewoon... Ja, wat? Dat het gewoon kan natuurlijk. En ja, ik vond het gewoon... Ik vind het zeker... Mijn kanaal is zeker echt geëxplodeerd, dat zeg ik je eerlijk. En ja, het is natuurlijk nog een hele lange weg te gaan. Naar, ik weet niet waar we naartoe gaan, maar we zullen het zien. We zullen gewoon met z'n allen natuurlijk ervoor gaan. En ja, ik ga zeker nog door met YouTube, jongens. Het is gewoon... Als ik geen YouTube nu zou doen, dan weet ik ook niet wat ik moet doen. Dan zou ik gaan gamen en dan mijn hele dag kapot vervelen, want... Als ik me verveel, ga ik gelijk een video maken. En dan heb ik plezier. En dat is leuk. Dat, ja. Dus jongens, ik wil gewoon even deze bedankt video natuurlijk even gaan maken. Want dat vond ik wel even nodig. Dat gewoon even een paar mensen voor mij even in het zonnetje worden gezet. Want ja, het is gewoon echt super awesome wat ze allemaal voor mij doen. En ja, dat wil ik gewoon even vertellen jongens. We zitten op dit moment op de 10.027 abonnees. Dat is... Ja, dat is één groot getal natuurlijk. En bedankt allemaal voor de support jongens. Bedankt voor het liken, commenten, het kijken gewoon naar mijn video's. Het doneren tijdens livestreams. Echt bedankt jongens. Super tof daarvoor jongens. Ik ga hierbij de video afsluiten. Check zeker even mijn social media. Want ik zie nog best wel dat er heel veel mensen dat nog niet in de gaten houden. En op Twitter en Instagram upload ik van alles. Dus ik zou zeggen, Insta en Twitter komt in de outro. Link zal ook in de beschrijving staan. Check zeker even uit, want ze super dope zijn. Als we daar natuurlijk ook wat volgertjes bij zullen krijgen. En ja, dan ga ik het hierbij laten jongens. Tot de volgende video. Later mensen.